nummer 4 voor mijn paard. Dat is allemaal in mijn hart. Ik wil 10 en nog 10 en nog meer. Dames en heren, er zijn heel veel lui die hebben dat natuurlijk toen al een keer metgemaakt. Dit is een lastig nummer. Ik weet ook dat ze van de Café FM een ander liedje willen huren. Maar dat gaat nu even niet voldoen, geen carnavalsmuziek. Want voor het laatste liedje heb ik één ding wat ik nog zou willen vragen. Dat is aan mijn vriendin Suzanne, hoe is je? Suzanne, wilt ze met me trouwen? Goed, dan heet hij een goede dag. Als ze ja ziet, hebben we een leuk feest vanavond. Dames en heren, speciaal voor Suzanne, verliefd. Ben verliefd. Het is toch juist of ik nu zweef. Ik ben verliefd. Leef ze nog? Zo verliefd. Ik heb vlinders in de boek. Ik ben verliefd. Want dat gebeurt. Dat gevoel, dat is zo fijn, en dat gevoel van Corbier, Frans Corbier. Dat had ik dit nog eens beleefd, ik word nog heel voorzichtig, want nu voel ik niet zo gelukkig. Ach, wat voel ik niet gelukkig, in mijn hersen die aan de plaats verdicht is er weer. Maar ach, ik voel me zo gelukkig, ja, maar komt tot 10 gelukkig. Waar ze leven, ik dat gebeurt niet. Dames en heren, dat kost me geld genoeg.